Het is volop vakantieseizoen, zomer 2026. Ik neem u mee naar de vernieuwde of zeg maar de gerenoveerde gaanderijen. We gaan iets drinken, we gaan iets eten. Het is een braderie, dus de dames willen ook wat. Welkom bij Op Stap met Eddy en Eddy, dat ben ik. En vandaag neem ik je op deze prachtige zomerdag in de maand juli mee naar de koningin der badsteden en dat is Oostende, hier aan de Noordzee. Ik zou zeggen, volg me maar en we zijn er mee weg. De zomervakantie en het kusttoerisme draaien op volle toeren. Reddingsdiensten staan ieder jaar in de bewaakte zones paraat voor onze veiligheid. Vuurtorens, zoals de 65 meter hoge Lange Nelle, houden de havengeul scherp in de gaten. De laatste voorbereidingen op het grootstrand van Oostende zijn zo goed als klaar. En ook de jaarlijkse stek van Q-Beach is in volle opbouw. Welkom aan de Belgische kust. Ik zit hier nu momenteel op het Heldeplein en het Heldeplein, je ziet het, daar staat Circus Camille en nog heel veel andere dingen die heel belangrijk zijn eigenlijk hier in Oostende om al die duizenden toeristen per dag op te vangen en te amuseren. Daar draait het toch allemaal om. Oostendenaars en toeristen kunnen er simpelweg niet voorbij wandelen. Rock Strangers in Oostende is een opvallende, fel-oranje sculpturencluster van de Belgische kunstenaar Arne Kinzey. De installatie op het Zeeheldenplein bestaat uit vreemde, abstracte vormen. Ze lijken te zijn aangespoeld uit zee. De kunstenaar stelt ons trouwens gerust. Ze symboliseren onverwachte indringers in de vertrouwde, stedelijke omgeving. Iets verderop, op de plek waar ooit de eerste Oostendse vuurtoren stond, staat sinds 1953 het Nationaal Monument voor de Zeelieden. Het is een eerbetoon aan de vissers, scheepsjongens, matrozen en soldaten die hun leven lieten op zee. Als echte toeristische badstad organiseert Oostende heel wat kleine en grote evenementen. Zo slaat Circus Camille hier al enkele jaren zijn tenten op. En vanuit het grote reuzenrad ontdek je een uniek panorama op het kleine strand, de havengeul, de jachthaven en de Noordzee. En wat denken deze twee duiven ervan? De 600 meter lange westelijke strekdam is misschien wel de populairste wandelpromenade die je tot aan de Oostendse pier ver in zee brengt. Maar de absolute publiekslieveling is zeehondenspotten op het Kleinstrand. Helaas waren er in het verleden tal van bijtincidenten door loslopende honden en werd de rust van deze zeezoogdieren verstoord. Daarom heeft de stad er een permanente omheining geplaatst om de dieren te beschermen. Laten we nu de oversteek maken naar de oostelijke strekdam. Deze rood-witte boten met de opdruk Pilot zijn snelle vaartuigen van het Belgische loodswezen. Ze varen onder de vlag van DAP-vloot en brengen loodsen naar grote zeeschepen voor de kust van Oostende. De blauw-witte boten met de naam Purus zijn crew-transfervessels, ook wel CTV's genoemd. De belangrijkste taak van deze boten is het snel en veilig vervoeren van technici en materiaal naar de windturbines op de Noordzee. Voor de bouw van de 2 havendammen in zee werd in totaal zo'n 800.000 ton stenen verwerkt. Op de houten strekdam tussen de 2 dammen in sta je het dichtst bij de op- en afvarende schepen en jachten.
De nieuwe havengeul werd uitgebaggerd tot een diepte van 8,5 meter onder het laagste laagwater, zodat schepen met een maximale diepgang tot 7,5 meter de haven kunnen binnenlopen. Zo, een wandeling, een stukje eten, dat heb ik, ribbetjes. Ik zou zeggen smakelijk, ik ga er nu tussenuit. Zo, ik heb lekker gegeten in Brasserie Odyssee. Het is eigenlijk een brasserie die afhangt van het hotel ernaast. Dat is Hotel Royal Astrid. En dan gaan we nu verder wandelen hier in Oostende. Hier achter mij zie je de prachtige gaanderijen van de stad Oostende. Eindelijk aan renovatie toe, eindelijk is er actie ondernomen om dit erfstuk, eigenlijk dit erfgoed, terug in ere te herstellen. En dat is fantastisch om te zien en om te horen. Het is prachtig gedaan en dat ga je nu kunnen zien in de volgende beelden. Op de zeedijk is er nog werk aan de winkel om de koninklijke gaanderijen terug in ere te herstellen. Er is een groot contrast tussen wat nog moet gebeuren en wat vandaag al realiteit is. Ook vandaag kun je er eindelijk weer flaneren zoals in de Belle Époque, maar binnenkort met uitzicht op een nieuw, groot, klimaatbestendig stadspark. Park Royal. Dit park zal de zeedijk, het Thermapalace, de Wellington-renbaan en de Japanse tuin vloeiend met elkaar verbinden. De koninklijke gaanderijen, ontworpen door de Franse architect Charles Guiraud, zijn al 120 jaar een opvallend bouwwerk op de zeedijk. Ze werden gebouwd op vraag van koning Leopold II, zodat hij tijdens zijn wandeling tussen de koninklijke chalet en de Wellington-renbaan beschermd was tegen de zon. Een glazen wand deelt de gaanderij in tweeën, zodat wandelaars afhankelijk van de windrichting een zijde konden kiezen. De zitbanken zijn volledig vervangen door nieuwe modellen die historisch correct zijn. De oorspronkelijke vloertegels zijn tijdens de restauratie zoveel mogelijk hergebruikt. Nu de koninklijke gaanderijen weer schitteren in al hun oude glorie, kunnen we ons afvragen, is Oostende hiermee opnieuw de koningin der badsteden? Beste kijkers, ik had het in het begin van de video al aangekondigd. We gaan nog even shoppen op de braderie. Wandelt u mee via de zeedijk?
Net als in andere steden is een braderie een absolute publiekstrekker. Ook in Oostende is shoppen in het gezellige centrum een vaste waarde. Een braderie brengt een duidelijke meerwaarde waarbij lokale handelaars hun klanten extra in de bloemetjes zetten. In september dan volgt de grote braderie in de Belle Époque-wijk. Deze is gekoppeld aan een gezellige rommelmarkt en kan ik u van harte aanraden. Klik rechts bovenaan om de video met de hoogtepunten van deze grote braderie te bekijken. Was deze video iets voor u? Geef dan zeker een duimpje omhoog. Vergeet niet om u te abonneren en het belletje te activeren, zo mist u geen enkele video. Hartelijk dank voor het kijken. Dit was Op Stap met Eddy. Listo.